Fawaka YouTube. In deze video ga ik een kill switch installeren voor mijn auto, zodat hij niet gaat starten. Waarom doe ik dat? Ik zie op Facebook dat er zoveel auto's worden gestolen, gesloopt en zo. Maar ik ga me even focussen, zodat criminelen je auto's niet kunnen starten en niet kunnen stelen. En dat alles doe ik met de 20 SRD on-off switch. Ik ben nu bij X-Turbo en ik ga hier mijn on-off switch open. Zit, ze hebben mooie velgen, Fisker batterijen. Alles en nog wat. En hier is mijn afdeling waar ik mijn spullen ga kopen. En hier zijn die on-off switches wat ik nodig ga hebben. Ja, ik zie een heleboel. Oh. Ik denk dat ik liever eerder ga met eentje in een verpakking. Ik sprak net over een on-off switch en dat ga ik installeren bij mijn benzinepomp. Dit is een sedan, dus mijn benzinepomp zit hier onderin. Ik moet even deze stoel naar boven trekken. En hierin zit mijn benzinepomp. Ik ga met mijn testlamp zoeken waar die 12 volt toevoer is. En daartussen gaat mijn on-off switch komen. Als je auto normaal rijdt, is hij aan de aan positie. En als ik bijvoorbeeld bij NIS of de mall ben en ik weet dat ik naar TBL ga en een tijdje weg gaat zijn om film te kijken of zo, en dan ga ik dit uitmaken zodat er geen stroom toevoer gaat. Hij stopt gewoon hier. En stel iemand in mijn auto inbreekt en hij gaat die auto starten of hotwiren, wat dan ook, het gaat hem niet lukken. Die auto gaat sowieso wel swingen. De starter gaat aan, hij swingt. Maar mijn auto gaat toch niet starten, omdat mijn benzinepomp niet werkt. En dat ga ik nu wijzen hoe je het kan installeren. Je kunt hem natuurlijk ook beter op een goede plek laten installeren. Misschien bij een glovebox of de center console. Of je gaat het hier ergens goed schuilen waar de criminelen het niet kunnen vinden. Maar voor deze video ga ik u gewoon wijzen, een snelle demo geven dat het wel kan. Kabel gevonden die naar de benzinepomp gaat. Ik tape hem nu even dicht, zodat hij geen losse connecties gaat maken voor me. En de kabel ook niet los gaat. Kabel, de 12 volt voeding gevonden, is namelijk deze blauw-witte. Natuurlijk verschilt het van alle auto's, maar ik heb hem kunnen vinden. Ik heb hem gewoon hij was één geheel kabel. Ik heb het geknipt, deze on-off switch gezet ertussen. Zoals je hem ziet. Hij is hier blauw. En ik heb hem gewoon ertussen een on-off switch gezet. Hij is op de 1 positie, dus die auto gaat nu moeten starten. Hij start gewoon. Ik geef gas, gewoon normaal. Crimineel gaat zo gewoon weg met je auto als hij de sleutel heeft, of hij gaat het hotwiren. Nu zet ik hem op de 0. Nu maakt hij helemaal geen contact, hij gaat niet verder. De signaal verbreekt tot hier. En nu ga ik hem starten. Hij gaat dood. Er was nog een beetje olie erin. Hij swingt alleen. Als ik een crimineel was, gaat hij door blijven swingen. Auto gaat niet starten. Dit is mijn kill switch voor mijn auto, zodat criminelen niet weg kunnen gaan ermee.
Want ik zie het heel vaak op Facebook. Is fiets gestolen, wat dan ook. Elke elektricien verschilt. Ik heb het gewoon direct op mijn benzinepomp gedaan. Je ziet hem direct. Hij werkt. Ik swing nog een keer. Hij gaat niet starten. Als ik terug ben van de film, maak hem aan. En one hit. En one hit. Oké, het was 2 hit, maar you get the point. Hij start direct. Natuurlijk, ik heb hem even gewoon een demo kunnen doen, demo gedaan voor jullie. Je kunt gewoon 2 meter kabels kopen, trekken. Misschien wil je daar binnen ergens schuilen. Of in je glovebox, hier ergens boven, die on-off switch zetten. Heel simpel ding om te voorkomen dat je auto gestolen wordt. Nog een andere manier, zodat men niet in je auto inbreekt, is natuurlijk een alarmsysteem. Heel handig. Ik weet, het is een dure grap. Dit kost 450 SID, maar het is een investering. Want als die alarm aangaat, hoor je tenminste dat het overgaat. Want tot op mensen erven zie ik dat criminele auto's stelen. Dus met de alarm en die kill switch, die on-off switch voor mijn oliepomp, is heel handig. Ik hoop dat deze video genoeg informatie gaf. Misschien was mijn uitleg niet goed, of ja, ik ben niet zo goed in uitleggen, maar ik hoop dat dit interessant was. Like, comment, share, and thank you for watching.